nog meer bezig? Hebben ze die in de auto liggen? Ja, wat een ander lukt hoor. Mogen we dit zien? Oh, even. Oh, dat heb ik al bedacht. Dat zijn officieel geen accordeonriemen, maar dat zijn die riemen wat in de boom zitten. Zo, die balken weer. Maar dat zijn te gekke riemen. Ja, doe het rustig. Oh, ja. Zo. En hij heeft een shirt aan van Pink Floyd. Ja, dat kunnen we wel. Is dat ook een passie? Oh, Ja? onder andere. Oh, Muk. Oei, oei. Een oude 50. Ja, die had al wat Oh, die meegemaakt. heb ik niet meer. Ja, dat begint nu aan de achterkant. Begint te, dat is zodoende. Hè. Gisteren al dingen op een heuvel gezet en gedaan. Van deze. Maar ja, dat is mijn eerste. Ja, Is dat die eerste? Dat is mijn eerste dan, ja. Hoe lang is dit dan al in die bezit? 20, 30 jaar. Oh. Dat is van 50. En deze is erbij gekomen, dus je moest toch een donor hebben. Maar- Je hebt zo nog nodig. Ja, heel leed een nieptang en een Ja, is schroevendraaier. hier heb je niet nodig voor die dingen wat ik zo moeite doe. Je hoeft met die pinnetjes, de nooitjes, eruit te trekken. En gaat dat ding open. Je kunt ze naar binnen. Je kunt ze de ballen goed pakken. Je kunt ze van alles doen. Kan je dat laten zien? Nee, nu nee. Want ik vroeg me dan af van wie ziet dat er aan de binnenkant doet en Ja. wat kan ze dan doen? Kan ze hem stummen dan zelf? Nee, ik kan dat niet stemmen. Maar ik kan gewoon kijken even nu, op dit moment. Gisteren heb ik het ding al omgezet, dus ik kan nu spelen en duien. Kijken hoe het leek, eventueel, dat kan ik wel vullen natuurlijk. En ik zo even kijken. Ik vind het geluid van de ene wel beter dan de andere. Dus ik denk dat die bal ik troet gaat en dat dat even weggebracht wordt. En dat ik hem dan even mee laat stemmen. Ja. Ah, oké. Dus dat laat ze dan wel doen. Ja, dat moest ze doen. Kijk, je hebt zo onderuit aan. Als je met een auto hè. En de VVR heb ik accordeon. En de Vivio? Ja, en de VVR moest ze dat wel eens doen. Ja. Oh, dat valt nog mee vergeleken met een auto. Ja, een auto is duur. Dan heb ze meer aan. Dan is een accordeon. En je hebt ze nog plezier. Ja. Want wat betekent een auto voor dich? Nee, hoog weg doen, wel tegen zei met die APK. Nou, maar is een auto voor dich gewoon van A naar B brengen en dan vind ik het prima? Hoog, ja. En dan Maar moest het is een beetje oude auto, niet al wat. niet te veel elektronica. Wat nog je dan kunnen doen? Moet van nog eens één kunnen doen. Weet die batterij die hoe zit, daar heb je toch. Ik wacht nog even, dus ik kan dat wel eens zien, die ontwikkeling. Bist u in de stad opgegroeid? Ja, toch wel. Ik heb in de stad ook gewoond, half in het centrum. Vroeger. Ja. Een keer, wie van nog op kamers woont. Oh, Zeg je? leuk. Die we op kamers horen. Ja, dat inspectie. Ja, ik kan me dat ook nog vaak herinneren. Maar wat heeft ze geleerd dan? Ik, schilder eigenlijk, min of meer. Ik ben de schilderdingen opgegaan, dus constructie, gewoon huisschilder. Ja, oké, van constructie naar huisschilder, dat is wel een goed begrip. Ja. Want dan maken ze van een klodder en een schilder zien te maken. Dat is ganz anders. Dat had mijn baas nog wel eens een hele kop in. We gaan het proberen, Willy, met. Maar we gaan het zien. Of we van een klodder in een huisschilder kunnen. Maar, Ja, dat is prijswerk, constructie. ja, maar dat is wel gelukt uiteindelijk. Dus Uiteindelijk wel. Ja, dat moest net dan gaan werken. Hè. Vast, dat is het. Hè. Kijk eens daar bij de lui in de Kims en de begint. Nee. Het moet uiteindelijk wel netjes weer. Het is een totale andere wereld, echt wel. Dat was echt wel anders werken. En waarom doe je dat niet meer? Nee, ik heb een motorongeluk gehad eigenlijk, min of meer. En daarna ben ik zeg maar, min of meer is dat allemaal overgegaan. Ik kon ze niet meer terug, kon ze niks meer doen. Een paar maanden heb ik kut gelegen ook, met mijn ganse zoon op de bank. Ik was werken zonder en spannend is zo. En zonder reizen me finaal van de weg met de motor. Ja, en toen is dat allemaal een beetje dingen. Ja, gisteren dit, dat. Dus, maar ja, oké, ik heb wel één ding. Ik zit er altijd met, dus dat heeft me wel altijd te doorgetrokken. En nu op zich gaat het allemaal wel. Ja, ik moet dit doen. Ik zit met muziek goed. Dat is toch wel de drive. Nou, iets vergelijkbaars is me ook ooit eens overkomen. Een ongeluk wat door iemand anders veroorzaakt is. Dat had ik dus. Wie lang heeft ze eruit gelegen? Wie lang is ze toes gezeten? Nou, heel lang. Ik ben nu nog toes eigenlijk in deze. En hoe lang is het geleden, het ongeluk? Dat is minstens 24 jaar geleden. Oh, Ja. Ja.
Dan kunnen we elkaar de hand schudden, want dat is bij mij ongeveer, Ja, ongeveer even lang En geleden. dan begint het ganse gezegd en gezooi, ja. Ja. Letselschade. Ja, dat soort zaken. ja. En het is wel hoe, wat kind ze, wat maakt ze nog, wat is de bedoeling, en dit, dat. Dan krijg je eigenlijk situaties tussen UWV en sociale dienst en dat soort zaken. Ja. En lopen daar wat dingen mis. Uiteindelijk wist hij echt dat het diepe was. Ja. Ze zien het goed en ze wisten het toch wel eigenlijk. Dus. Maar ja, oké. Dat is gewoon zo. Ja. En dan trekt de muziek tegen Ja, de dat is wel leuk. Ik hoop ik trekken. Nou, maar dan snap ik ook waarom ze dit soort plekjes opzoeken. Waarin ze... Kijk, als ze was performen, moest ze niet gaan zitten. Ik bedoel, ja, oké, dan moest ze niet. Maar dit is gewoon puur ijzer. Het is lekker gewoon, ik kan zo fijn zitten. Te goed. Hij zit ook wel eens midden in het bos ergens. Maar ja, de kids zich verstoppen, moesten wel. De lui vinden dich. Ja, maar ja, lui vinden dich. Maar Lui vinden dich. Maar Dick vindt ze het niet erg volgens mij om gevonden te weren. Want nee, ik vind het niet. Nee, ik vind als iemand. Maar hij zit is zeker, jongen. Nog dus een keer mag ik een filmpje, mag ik een fotootje en weet ik veel. Ik heb ze wel. Verzoekjes? Oh, ga je wel eens weten wat jij al wel. De avond hier ben ik geen de halve sigaret als je zit. Ja. Maar wel leuk. Weet ze, de lui vinden het nog allemaal prachtig. En dan wat die jong doen. Ja, was je. Ja, is zelf jammer vinden dat ze in de stad zelf op zich zien ochtengekken plaatsen. Maar dan kunnen ze weer niet gaan zitten. Dat mag dan niet. Ja, daarom. Snap ze? Anders vergunningen, APV en vergunningen, Ja, zeg goed. ja. En ik vind dat jammer. Dus zouden ze best wel meer maken promoten, toch wel. Dat is leuk, het leven maakt de stad ook leuker. Heb je ooit nog contact gehad met de andere partij want ze hebben dicht van de motor gereden. Ja. Met de, Nee, de man zegt gewoon, ja, ik ben verzekerd, weet je. Dat is een, kijk je tegen mij, ik ben verzekerd. En de rest boeit je lui dat, nee. En wat wordt er bij dich allemaal beschadigd? Ik had van alles. Ik had achter in de rug, ik had een spier die klem zat. Dat kost ook niks. Ik heb echt 2-3 maanden op de bank plat, stief gelegen. Normaal is het toch wel de bedoeling, dus ik kan me gaan bewegen, maar gewoon niet. Nee. Ik heb gewoon echt plat gelegen. En daardoor is hij nog een hoop zaken misgelopen. Die is niet koos regelen op dat moment. Die is nekels regelen en dan krijg je van die verwikkelingen. Als ze krijg je veel van een bedrijfsarts. Als ze binnen 6 weken kunnen ze reageren. Ja, en dat ze dat plat is en dat is ding, die kind niks. Dan wordt wel post, wordt wel opgeraapt en neergelegd. En dan moet ze gaan eens reageren. Hè? Kijk, dat loopt dan mis. En dan krijg je een situatie, moest je dan in beland. Normaal werd ze gekuierd. Oké, dan is ze UWV, dat trek je ook. Maar op een gegeven moment werd er gezegd, ja, nee, dat hebben ze niet gereageerd binnen 6 weken. Dus dan valt ze de boete. Dan valt ze de dan boete. komt ze nimmer in het buurtje. En dan komt ze bij de andere club. En dan zeg je weer, ja maar, meneer Brans, u valt tussen wal en schip. Ik zeg, dat weet ik. Ik zeg, wat heb je het al? Ik zeg, daar zit ik niks mee om. Dat is wel. En zo gaat dat wel, ja, ik heb allemaal die dingen. En waar leeft ze nou van dan? Ik heb een officiële uitkering. Ja, al jaren. Ik heb dat nog eens aanhankelijk willen maken. Dus, maar ja, dat zijn nog wel die dingen. Het kost ook wel veel energie. Oh, het kost ook wat geld en dit en dat en op verwikkelingen. Ja, en dan zit de andere club, ach ja, weet ze wat. Vergeef ik gewoon vrijstelling. Ja, daar zie ik niks meer op, want ik heb inkomstenverlies eigenlijk. Ik ga er een schöne zijn, weer verdienen ik goed. Ja, dus ik maak een hele sprong, maak ik terug. En van de andere kant, ja. Ik heb zo net bij je, hè. Zit zo ook maar ergens tussen. En dat moest je niet voor gekozen, nee, wel. Nee. Maar uiteindelijk draai ik het slechtste uit alles, het gans verhaal, draai ik het slechtste eruit. Nou, dus de wordt eigenlijk voor de tweede keer slachtoffer. Dat is de tweede keer slachtoffer, juist. En boete de zegen, wat ze allemaal proberen. En ze proberen zich dan nog geld af te nemen door dingen, weet ze. Het is waanzin. Dat is absurd. Heb je een gezin? Nee, ik ben alleenstaand. Oké. Ik heb heel veel vriendinnen, mag ik dat zeggen? Ja. Ik heb heel veel, ik noem dat fans, dat vriendinnen. Oké. Nee.
Maar ben je gelukkig met die situatie? Ik wel, Ja? iedere dag gelukkig, echt serieus. Oh, nou, dat is, Dus dat wel, is dan zit fijn. ik weer, heb ik vandaag weer een ander verhaal. Dat kan ik die ook toevoegen. Dat is ik. Ja, nee, eigenlijk hebben we meer met elkaar gemeen dan, Zo is het bekeken. dan dat we aanvankelijk dachten. Ik ben ook immers van de verhalen, hè. We zien ook van de verhalen. Ah, oké. Ja, ik weet dat. Ik geloof dat. Ik vind dat leuk. Zijn er twee. En de andere, weet dat? Een hele Wim, of weet dat? Wat is dat? Is dat Wim Freins? Ja, Wim Freins is dat, hè? Ja? Ja, die, ja. Stadionspeaker van Ja, Roda. ja. Woorden, hè? Ja, maar dat... De worstenkoning van Als je ze regionaal bekijkt, is het afval dit of dat is leuk. Dat is toch leuk. Ja. Ik heb ook zo'n verhaal, overal hoe je zit en ik ben nog altijd onderweg. Ik zie het eigenlijk als hetzelfde, lang zonder camera, alleen met muziek. Kost er nou een programma over dich maken? Dat zei je goed, maar moet je het zeggen. Even nog voor de nieuwsgierigheid. Wie lang zou het zal heen toen we voorbij kwamen? Niet zo ganz lang, ik denk een half uur denk ik. Oké. Ja.